Jild had bepalend west in de sluiting van de bettenzorgafdeling van de Sionsberg in Dokkum. Maar de kwaliteit had het neer te krijgen. Dat concludeert onderzoeker Reinoud Bon. Onsinds, zei Diana Monissen van de Friesland. Even terug naar hoe het begon. Het ziekenhuis had een 24 keer 7 uur acute zorg en de intensive care niet op orde. Dat konden zij niet garanderen. Maar Lutz Jacobi liet het rapport wel. Zij is verbjusteren en viel haar belazeren door de inspectie en de zorgverzekerder. We zijn op mijn tuinluid, heb ik zo. En ik vind dat boven wetten komen moet en dat de minister zich hier mee bemoeien moet. En dat dit soort zaken dus net kennen. Justerjoen werd het rapport presenteerd aan de gemeente. Onder grote publieke belangstelling docht Reinoud Bon verslag van zijn bevindings. Maar als conclusie... Er is geen reden geweest in de kwaliteit van de zorg om acuut in te grijpen, omdat er op dat moment geen, en ook tot op heden, geen kwaliteitstekorten zijn geconstateerd door de inspectie. En ook niet door het onderzoekbureau KPMG. Er waren wel zorgen over de toekomst. Maar dat is een ander verhaal en die rechtvaardigen niet zomaar acuut ingrijpen. Een conclusie dat zowel rietsleden als actievierders net van opsjoggen. Omdat ze het wel verwachten hier. Maar tegelijkertijd ook verbjusteren dat het nou echt uit onderzoek blikken docht. Zat het CDA van de jongens ook dat het behoorlijk stinkt. Nou, dat hebben wij al vaker op. Dat het net, volgens u net in de hek wie. En dat er dan zijn wordt van ja, het leidt om de kwaliteit, maar uiteindelijk gaat het om het geld. Ja, dan gaat het wel over de regen van de mensen. De monopoliepositie van zorgverzekerde de Friesland speelt een grote rol. Het is wel zo dat een zorgverzekeraar die 75% van de markt in handen heeft, van de verzekerde, voor geen enkel ziekenhuis te negeren is. En natuurlijk in hoge mate kan dicteren wat er wel en niet kan in een ziekenhuis. De lokale politici staan machteloos. Ze hebben er neer toe te sissen. Maar door nog wel een drohend beroep op de landelijke politiek. En wij hebben correct in de rier zijn van het is ja, voor u het failliet bewijst dit van de marktwerking in de zorg. Je moet wat barren. En we hebben dus ook de nieuwe politici in Den Haag oproepen om daar wat mee te doen. In elk geval krijgen ze bij één Kamerlid gehoor. Lutz Jacobi had van een morgen een debat onvregen in de Tweede Kamer. En de actievierders berieden haar ook weer op nieuwe acties.